Yo Roots, welkom terug bij een nieuwe aflevering van Survival Evolved. Fuck, yeah. Oké, wist je nog die ene keer dat ik zei dat ik Plesio's ging temmen? En wist je nog die andere keer dat ik zei dat ik een Plesio ging temmen? En wist jij toevallig nog die ene keer dat ik zei dat ik een Plesio ging temmen? Nou, vandaag gaan wij schorpioentjes zoeken om mee te spelen. Gaan we Plesio's temmen, oké? En met we bedoel ik, ja, jullie die dan kijken en ikzelf, want... Ik ga het solo proberen. Elke keer dat ik het wilde proberen had ik Hans bij me. Dus deze keer gaan we echt op jacht. Solo dus. Voor, of ja, we gaan gewoon een plezier zoeken. Dat is de bedoeling. Dus ik ben fucking ready. En deze tear chicken is ook ready. Hij zit wel een beetje in de grond. Maar dat maakt niet uit, want hij kan vliegen als een fucking badass. Als je kan vliegen als een fucking badass, dan kun je ook een plezier stemmen. Dus ik denk dat we dat wel solo kunnen. Het is niet alsof het mogelijk is. Maar oké, als ik me goed herinner, heb ik Rex Kibble nodig voor plezier. Rex Kibble-chan, la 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 la. Oké, dit is ook gewoon echt meteen voor mij een excuus om mijn pedofiel uit te laten natuurlijk. Hey jongen, alles goed. Ben je het slapen of zo? Hey, wakker. Jongens, ik ga me eerst even omkleden. Oh ja. En even nog iets, gewoon even tussendoor. Zoals jullie kunnen zien, zijn mijn haren korter. Ik weet dat ik waarschijnlijk in 2015 nog zei dat ik iets ging doen aan die jungle op mijn hoofd. Maar ik had een muts, oké? Ik had een muts. Weet je, ik wil eigenlijk geen scuba glasses opdoen, want dit ziet er veel cooler uit zo. Ja, ik denk dat ik ze daar alsnog op moet doen, maar oké. Weet je, het ziet er cool uit, oké? We moeten het gewoon zo doen. Pedrofiel, let's go. Oh man. Oh, dit is zo lang geleden. Maar oké, we zetten toch even... mijn scuba shit op. Ah, dit is zoveel beter. Oké, dan kan ik tenminste iets zien. Alleen, ik vind het nog steeds jammer dat je echt in first person moet zijn om shit te kunnen zien. Want nou is er van... Ja, weet je, ik zie mijn pedofiel, maar ik zie niet echt andere shit. Maar oké, als het goed is, zitten die pezers al redelijk dichtbij. En met redelijk dichtbij bedoel ik, ze zitten hier eigenlijk zowat om de hoek vaker. Jongens, weet dat jullie hier zijn. Plesio spotted. Wordt hij al meteen gek? Wow, ik zet weer even mijn... Alo 35, hij wordt gek. Hij wordt gek. Stap op. Maak hem dood. Deze vind ik te laag, Roots. We kunnen beter. Ik weet dat we beter kunnen. Maar trouwens, de vorige keer dacht ik dus dat mijn Moza 30.000 levens had. Mijn Mozes. Maar... Dat bleek dus van niet, door die hele ARK-nerf. Ik weet niet, de ARK-spelers zijn er sowieso van op de hoogte, maar de kijkers, of sommige kijkers waarschijnlijk niet. ARK die kwam een tijdje geleden met een update, waardoor... Dat is een steen, Rudy. Kom op, ben gefocust. Waardoor de damage allemaal minder werd en de HP vooral. Hé, dat is een mooie roze haai. Hele mooie roze haai. Hij is al dood. Geen probleem. Bitch, welk level ben je? 40, maar je bent half dood. Oké, nee, we verlossen je wel uit je lijden. Je ziet er veel te zielig uit zo. Kom eens hier, mijn zoon. Zoon, waarom bijt je me? Zoon, please. Zoon, ik hield van je als een vader. Hey, dit ziet eruit als die rots van de Lion King. Alleen dan onder water. Hey, lasagna. Bada ditje, bada. Oh, good, please, yo. Hey, ik was de Lion King aan het doen. Oh, nee. Moses. Pedro. Viel bedoel ik, sorry. Ah, verwarrend. Al die Moza namen. Fuck, die stikt mij. Pedro, viel, doe iets. Ik heb neutral. Help me, dude, help me. Ik weet niet waar je bent. Nee, blijf van me af. Oh mijn god. Je zag... Wat krijg je ervan als je wil Lion Kingen? Doe het nooit thuis. Oh mijn god, man. Mijn HP. Sterf. Man. Maar oké, waar waren we? Ha, lasagna. Lasagna. Ik heb best wel zin in lasagna. Simba, please. Simba. The fuck. Ik heb lang geen Lion King meer gekeken, dus ik weet niet hoe het gaat. Ik kan alleen maar lasagna denken. Dus laten we maar verder gaan op zoek naar de Blasio's. Enige nadeel is nog wel dat ik binnen één hap dood ben, zeg maar. Yes. Oké, Roots. Ik heb weer een beetje levens. Oh, wacht. Wacht een second. Wacht. 1 sec. Fuck, level 52. Damn it. Hebben we echt niks beters? Dit is wel. Oh, wow. Er zijn er twee, Rudy. Je schele aap. Level 5, bitch. Please. Maar waarom ben je niet gewoon meteen level, weet ik veel, 90 of zo? Ik moet ze toch wel kunnen vinden op zich hier ergens. Ik ben er al 5 tegengekomen of zo, dus hey, waarom niet 6? Am I right? Of ja, of 7. Nope. Ja, waarom zijn ze allemaal level 30? Wat is dit? Voor een kut gedoe. Kijk, als we daar onze kleine vriend de Mosasaurus eens niet hebben, level 16. En daarachter dacht ik nog iets te zien, maar het ziet eruit als een fucking olievlek. Jongen, ga geen olie dumpen in de oceaan. Jesus, Greenpeace en zo. Jongen, al moet ik die hele oceaan rond. Ik ga een level 80 plesio vinden, denk ik. Trouwens, de kans is ook gewoon aanwezig dat ik die niet tegenkom. Ook al ga ik de hele oceaan rond. En ik ben al halverwege. Mooi, goed om te weten. Ja, ik ben vooral niet mijn tijd aan het verneuken of zo. Laten we lekker door spartelen in dit water des wanhoops en onheil. Level 35 komt nog één. Dude, come on. You're breaking my balls. Oh, wacht. Ik heb er 2 gekild. Waren er 2? Nou, oké, weet je.
Helpen. Oh, er is een... Oh, er waren er vier. What the fuck? Level 35. Level 72. Dat komt in de buurt. Alleen de enige nadeel is nou dat er een level 35 tegenaan zwemt die ik zeg maar dood moet bijten. Alleen terwijl ik die dood bijt, raak ik die andere natuurlijk ook. Wat gebeurt er allemaal? Ik heb het idee dat er nog één is. Misschien vind ik nog wel leuke geheimen. Misschien vind ik de kleine zeemermin wel. Kan ik die ook opeten? Misschien een beetje grillen van tevoren. Ding, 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 35, kom... Oh, man, bitch, shit, 35, man! Wat is er met level 35 plesiers in dit fucking spel? Hallo, Mosasaurus. Oh, fuck, die ziet er best wel cool uit. Even serieus, die kleur die is vet. Die kleur, die is awesome. Ik denk dat we deze aflevering gewoon die Mosasaurus... Nee, grapje. Dan ga ik jullie die nog een keer flikken, natuurlijk. Hé, dat is een onderwatergod. Welk level... Holy shit! Deze Mozes... Nee, grapje. Nee. Ik zei het toch, ik ga jullie dit niet nog een keer flikken. We gaan vandaag voor plesio's. Of ik dat nou wil of niet. Nee, grapje, ik wil het wel. Want dat zeg ik ook al de hele tijd. Ik wil al de hele tijd plesio's hebben. Ze zijn er gewoon niet. Ja, jongens, welkom terug bij een nieuwe... Rudiman, ik ben al bijna op driekwart van de map. Tot zover is nog een anticlimax. Maar in deze aflevering gaan wij een plesio hebben, hoor. Oké, ik zie weer iets. Ik weet niet of het een plesio is of gewoon een olievlek weer, maar... Weet je, het is gewoon een steen, Rudy. Het is gewoon een fucking... Het leek op een plesio die stil lag, oké? Okay? Jongen, hey, ik draag niet voor niks een bril. Dit wordt hem. Nee, wacht, waar ben je? Daar, level 35. Ik weet geen eens welke die andere is. Level 35. How about that? 48. En 35. Wacht. 35. Hey, jongens. Weet je, ik denk dat het volgende doel gewoon wordt nou in deze video op de map helemaal rond te zwemmen. Omdat... Oh, wacht eens even. Ah, oh, man. Die is helemaal zwart, of niet? Oh, die is echt zwart. Die is echt pitch black. Hij is cool. Kennen jullie het mysterie van het Loch Ness monster? Nou, ik ook. Maar er zijn er echt 10.000 van. Ze zijn allemaal level 35. Welk level is die? 68. Fuck it. Weet je wat? Ik ga die van level 68 tabben. Nou, we gaan... Oké, dank je. Oké, dus we gaan eens even testen hoe hoog die playthrough nou daadwerkelijk gaat. En lijkt erop dat hij niet hoger gaat dan dit. Oké, Roots. Let's fucking go. We gaan hem temmen, bro. Kom op, geef me eens een mooie big smile. Maar niet zo'n mooie smile, laat me met rust. Oh man, ik maak hem dadelijk kapot, ik weet het zeker. Ah, er zijn er twee, dat is iets minder. Level 35, tuurlijk. Hey, wie had dat verwacht? Oh, ja, nee, nou zijn er drie. Hey. Ook 35, ja, tuurlijk. Hij is zo'n goedjes. We gaan eens even kijken hoe we dit aan kunnen pakken. De heilig daar. Die places die volgen je redelijk snel. Dus we gaan nu gewoon recht naar beneden. Als we hier mooi blijven hangen, komen ze vast wel naar mij toe. Gegarandeerd succes. Hoppa. Nou, even die level 35 bitches doden. Oh mijn god, die levens. Holy shit, 83. Oh, damn. Hé, hey, het ziet er eindelijk wel normaal uit. God, ik vind die duikbrillen zo allemaal heel handig en zo. Maar het is echt bloedje vervelend af en toe. Kijk, zo kun je tenminste zien wat er onder water aan de hand is. Kijk, en zo zwem je naar onder, jongens. Let goed op. Heb je nog geen zwemdiploma? Nog geen diploma A. Zo moet je naar onder zwemmen. Gast, kom op. Duik fatsoenlijk of zo. Doe iets. Maar hoe werkt dit eigenlijk? Ik moet ook geen één keer per ongeluk op de linker muis kunnen drukken. Ik heb soms een vinger die een beetje twitcht, weet je wel. Dat zijn allemaal in mijn fucking fingerbang reflexes. Ik denk niet dat ik ze zo moet noemen, maar ja, je snapt wat ik bedoel. En ja, soms sla je dan iets per ongeluk of zo. Of schiet je iemand per ongeluk neer, weet je wel, van die games en Friendly Fire. Van, oh, sorry, wel die vinger van mij. Ja, dat is nou ook niet echt een slim idee. Aangezien dit de enige is die ik knock-out heb gekregen. Hoeveel pijlen kostte het uiteindelijk? Rond de 70. Maar ik weet niet hoeveel ik er geraakt heb. Oké, Root. Ik ga gewoon vast de kibbel erin doen. En kijken hoe ver die komt. Let's fucking do this, bitch. Het is redelijk uitgekomen. Nog niet echt superveel. Maar misschien door kibbel. Weet je, 1 plus 1 is 2. Is 2. Doe het, alsjeblieft. En hij heeft het niet gedaan. That's too bad. Dan moeten we nog even wachten. Nail it! We hebben hem! Oh shit! Oh nee, shit. Hij zit allemaal rechtskant op de... Nee! Oh, boe. Stop met eten. Oké, Roots. Laten we teruggaan naar base. Tenminste, als dat kan. Follow all, bitches. Even kijken. Hoe ver moeten we nog rond? Oh, dat kan ik alleen zien als ik afstap. Oké, laten we eerst in ieder geval maar even naar het oppervlak gaan. En dan kijken hoe ver we nog moeten in de base. Ik heb echt het idee... Ja, daar is de snowball helemaal. Oké, ik doe voor de zekerheid even die scuba tank af. Dan weet ik in ieder geval wanneer ik echt dood aan het gaan ben. En fuck dat ding. Stukken beter, echt. Eerst even wat eten en nou, let's go, jongens. Oké, nou, goed dat ik een man ben en supergoed kan inparkeren en zo. Dus dat gaan we nou even doen. Oké, let op die skills. Hè. Ik ga hem achteruit inparkeren in één keer. Oh.
Oh, je weet wat ze zeggen. Oh, Rudy die doet dat wel. Hoppa. Hartstikke idee. Ik weet het. En ondertussen weet ik ook hoe ik deze gast ga noemen. Ik wil jouw glorieuze hoofd zien. Nou, kijk, daar ben je. Bruce. Hey, Bruce. Kijk naar me, Bruce. Kijk naar me. Nee. Kijk naar me. Bruce, kom op. Bruce, waarom doe je dit? Kijk naar me. Kijk me gewoon aan. Maak oogcontact, Bruce. Je bent mijn beste vriend vanaf nu. Oké, ik trek even andere schoenen aan. Oh, ik heb al mijn kleren nog in mijn moza zitten natuurlijk. Ja, dat ben ik schon wieder. Nice. Hey, Bruce. Je bent awesome. Moet je niet vergeten, Bruce. Ah, Bruce, het is ons gelukt. We hebben eindelijk een Plesio Bruceosaurus. Bruce. Ik weet eigenlijk niet hoeveel tijd we nog hebben. Maar weet je wat? Ik ga gewoon even super snel kijken. Ja, soms kan dat gewoon super snel. Ik lul, oké? Als ik 2 Terrorbirds laat dingdongen, krijg ik dan een dodo of een terrordodo? Probeer me nou aan te kijken. Kijk me niet zo aan! Maar ja, wat ik dus wilde doen, Roots, is die op wandering zetten en die ook op wandering zetten. En ja, oh. Oh, let the magic happen, boys. Oh ja. Ik bedoel, boys, dat kan helemaal niet, want dan kun je geen kinderen krijgen. Let the magic happen. Ze hebben een vreemd hoofd, dus ja. Ja, ze is zwanger. Oké. Oh, kak. Ik druk ergens op. Oké, jongens. Timelapse van de buik. Maar eerst moet ik even iets anders doen. Je weet wat ze zeggen, hè? Nooit rondspringen op zwangere vrouwen, want er gaat de shit mis. Maakt niet uit. Oké. Timelapse van de buik. Oké, Roots, het is zover. Ze gaat een baby uitkakken. Oh nee. Hey, weten jullie nog die ene keer dat ik aan het wachten ben op een baby en ik dacht dat mijn turrets hem niet neer zouden schieten, maar dat mijn turrets hem neerschoten, zeg maar al die tijd dat ik mijn tijd had verneuken. Nou, dat is zojuist gebeurd. Misschien kan ik nog een like vinden. En laten zien hoe een baby Prosopton eruit ziet. Ik kan jullie niet laten zien hoe een baby Prosopton eruit ziet. Oh, je dacht serieus dat hij veilig zou zijn daar voor de turret. Maar ja. Hey, maar we hebben in ieder geval Bruce. Hey, Bruce. Ik ben eenzaam nou. Ik heb geen baby. Ik heb postnatale stress ofzo. Maar ondanks dat ik dus een soort van baby moordenaar ben door middel van turrets, hoop ik dat jullie deze aflevering alsnog leuk vonden. Als je deze aflevering leuk vond, laat dan gerust een like achter en een leuke comment over hoe lelijk Bruce is en hoe cool deze is. Want hij kan, ja, dat. Terrorbursts zijn leuker. Hoe dan ook, bedankt voor het kijken, Roots. En ik zie jullie in de volgende. Spitta! Oh, wacht eens even.